is. De actievierders willen dat Romein Beton extra geld uitloopt voor het sociaal plan, zo'n €150.000. Dat stukje respect dat je hier toch al die aan het werk bent had. En dat je altijd die baas niet had en dat je nou eigenlijk toch onder de factor uitkomen moet. Wij van de baas zegt van ja, ik vind dat genoeg. Ja, hij had altijd al bepaald, maar dan nou ik nog bepalen wat genoeg is. Boppen dat laat het werk in de bouw net voor het opscheppen. Hij al naar je wapen. Nee, er is op het moment net zo heel veel werk als je om je heen jaren. En wij zijn net het enige bedrijf wat met dit probleem zit. Dus ik bedoel, ja, je hoopt maar het beste. Hè? De productie ligt plat vandaag. En wat dat betreft even applaus voor jullie zelf. Wat wij nooit meemaken bij zo'n actie is dat de werkgever hier jullie namen komt noteren. Nou, dat is werkelijk te gek voor woorden, want hij weet wie jullie zijn, hij kent jullie. Hij weet ook wie er wel aan de slag zijn. Let op, dat is gewoon een poging om te intimideren. De directeur wil net voor de camera reageren. Hij liet weten dat deze actie helemaal geen doel had en dat er een prima sociaal plan luidt. Dat denken de werknemers dus oorzoer. Ze gaan nu naar het cultureel centrum De Skans om haar naar stakers in te schreeuwen en vervolgacties te bepraten. Wij zijn van plan om een soort surprise staking te gaan doen. We gaan het niet van tevoren aankondigen bij de werkgever. Dus de afnemers weten ook echt niet waar ze aan toe zijn. En dan kan er volgende week een dag gestaakt worden, maar het kan ook 2 dagen zijn. Het kan ook helemaal niet zijn, maar dat gaan we gewoon van moment tot moment bepalen. Romein is net het enigste bedrijf dat een ultimatum van de vakboen aanroen is. Dat is ook het geval bij Burggraaf Bouw in Ljout. Gewoon lien waarom een skof net op het tijd uitbetellen. Directeur Sjoerd Burggraaf liet weten dat er op korte termijn een kapitaalinjectie komt van €1 miljoen om de financiële problemen de baas te worden.